de kinderen werd die dokter. Wie weet wat de dokter de hele dag doet? Dokter! Wat doet de dokter de hele dag? Even buiten kijken. Hij maakt mensen beter. En zal deze papegaai nou mensen beter maken of dieren? Mensen! Mensen natuurlijk slim. Maar hoe deed deze papegaai dat? Of zal ik het even laten zien hoe die papegaai dat deed? Zal ik het laten zien? Die papegaai ging naar de mensen en dieren toe en die zei... Lot of the picture, ben je ziek? Die is te verkouden. Iemand zegt, oh, moet je een pilletje? Je moet een pilletje? Ah, hier, wacht. Dat pilletje voor jou, alsjeblieft. Nog meer pilletjes? Oh ja, wacht, ik ben ver, ik kom hierin. Nog een pilletje voor jou, alsjeblieft. Pilletjes, nog meer. Zoveel, wacht. Wacht. Ik heb 2 handen voor mij. Pilletjes, wacht. 1, 2... Nee, mama! Die papegaai had het goed gedaan en de koning zei, hé, papegaai, wat heb je goed gedaan? Je hebt de mensen en de dieren beter gemaakt. Weet je